Buiten scheren om de haverklap vliegtuigen laag over het terrein. En een paar meter verderop suizen de auto's over de snelweg. Het terrein trok dus eigenlijk nooit de aandacht. Het stond al 17 jaar leeg. Maar toen de groep nomaden werd weggestuurd van het Zeeburger eiland, waar ze al 4 jaar lang woonden, zagen ze kans om het veldje te kraken. Marco verwelkomt ons met een shaggy in zijn hand. En het komende uur zal hij er zeker nog 7 roken. Hij is niet benauwd. Zijn Ventolin-inhalator biedt uitkomst. Samen met zijn vrouw en zoon leeft hij al meer dan 30 jaar op een oppervlakte van 4 vierkante meter. De Pipowagen heeft alles wat hun hartje begeert. Een keuken, een douche en een toilet. Ze slapen beneden in een bedstede en ze hebben ook een tv. Maar helaas zonder abonnement. Boven het bed sliep hun 23-jarige zoon, maar hij is inmiddels op kamers. Marco loopt naar de tuin en wijst naar een kleine witte caravan nog geen 5 meter achter zijn wagen. Trots vertelt hij dat zijn zoon daar woont. De oude slaapkamer van zijn zoon is nu de plek voor huisdieren. Slakken. Reuzenslakken. Officieel zijn het Agatina fulica. Een soort die wel 15 centimeter lang wordt. En eerst denk je nog dat het er een paar zijn. Maar zodra de deksel omhoog gaat, weet je genoeg. Het zijn er honderden, 500 om precies te zijn, bevestigt Marco. Hij kweekt ze in zijn wagen om te verkopen als delicatessen voor 50 cent per stuk in een potje. Marco is er dol op en ze smaken volgens hem naar rundvlees. Marco en Els leven van hun biologische winkel. Ze verkopen daar hun gekweekte slakken, maar ook andere producten zoals sprinkhanen, meelwormen en krekels. Het loopt alleen nog geen storm en dus organiseren ze op 30 maart een open dag voor de buurt. Veel omzet hebben ze overigens ook niet nodig. Marco en Els leven van 400 euro per maand. Minus een pakje check per dag dan wel. Ze zouden nooit anders willen wonen. Een huis vinden ze maar saai en het beweegt niet met de natuur mee. Want het liefst wiebelen ze de hele nacht in hun wagen met windkracht 12. Maar helaas voor Marco en Els is het komende nacht windstil.